ding, ding. Wat gebeurt er? Weet niet. Ik vind het niet leuk. Je vindt het niet leuk? Wat niet, om te praten niet? Nou, een beetje eng, ja. Wat is eng? Hoort allemaal dingetjes. Kun je me vertellen wat je hoort? Ik mis stukjes. Van wat er gebeurt. Ja, nu. Geeft niet. Je weet Omdat het we voelen ons dan weer opgesloten. Maar dat is altijd als we hier zijn. Je moet doorzetten. Het is moeilijk, maar met vallen in opstand word je groot. Dus dat kan nou. Precies. Praten met de mensen. Ga maar zingen. Ga maar dansen. Waarom ga... Ja. Omdat ik dan discussies in mijn hoofd krijg. Ja. Maar dan moet het doorzetten. Misschien gaat het aan die andere stemmen weg. Nee, want dan word ik gestraft. Wie zegt dat? Dit is Patricia. In 2009 leer ik haar kennen. Ze is dan 25 jaar, heeft op dat moment 12 persoonlijkheden... en is gediagnosticeerd met de psychische aandoening DIS. Ik merk dat daar maar weinig over bekend is... en dus trek ik bijna 3 jaar met haar op om haar en haar ziekte te leren kennen. Nou, ik ga het hier wel mooi installeren hoor vandaag. Wordt het wat? Natuurlijk. Op mijn eigen plek. Heel goed. Dit is een stinkteken, die moet weg. Nee, niet op de grond. Ja, Vies. Vies. het is net schoongemaakt hier. Ja, maar ik weet niet. Ik vind dat vies op de grond. Oké, sorry. Jij niet? Ja, uitzeg. Dit mag wel op de grond. DIS ontstaat in de meeste gevallen binnen de eerste 7 levensjaren van een patiënt. In vrijwel alle gevallen is er sprake van seksueel misbruik. Zo ook in het geval van Patricia. Ze vertelt me dat ze door een familielid is misbruikt toen ze 6 jaar was. Sindsdien heeft ze stemmen in haar hoofd en wisselt ze regelmatig van persoonlijkheid op de momenten dat het moeilijk wordt. Vader vindt het moeilijk te verkroppen dat hij zijn dochter destijds niet heeft kunnen beschermen. Voor Patricia is leven met DIS een dagelijkse strijd. Jij begint de dag waarschijnlijk met een discussie. Ja. Hoe begint zo'n dag?
Nou, het begint al, als ik wakker word, ga ik altijd meteen eerst een sigaretje roken. Dat willen ze allemaal. Nou, dat al. Dat willen ze ook niet allemaal. Maar het gaat nu wel 's ochtends, omdat het gewoon echt moet voor mij. Vallen die discussies nog wel mee. Het is meer over de dag genomen als ik weer een sigaret op wil steken, dat ik dan commentaar krijg. Maar dan sta ik op een balkon te roken en dan is er dan een hele discussie van wat we gaan doen die dag. Dan die wil naar het dorp. Nou, er zijn ook delen die willen heel graag naar de winkel. Maar er zijn ook delen die willen absoluut niet naar de winkel van mijn ouders. Patricia's ouders kennen hun dochter eigenlijk niet anders dan met deze aandoening. Hoe ging u daar dan mee om? Want u wist toen nog helemaal niet wat er met Patricia aan de hand was, toch? Ja, ik vond dat wel grappig. We konden altijd al lachen met elkaar, dus. Ja, mijn moeder Ja. dacht dat ik geintjes maakte waarschijnlijk. Ja. Maar ik kan me ook voorstellen dat het hele rare situaties af en toe oplevert. Dat u denkt, nou, dit is niet grappig meer. Nee, niet dat ik me herinner eigenlijk. Nee? Nee, En u bent eraan gewend geraakt, zegt u. Maar denk ik, ja. hoe gaat u er verder mee om als moeder? Want ik kan me voorstellen dat het best wel moeilijk is om Patricia af en toe zo in nood te zien. Nee, want dat is juist op een grappige manier dat ze dat doet. Vaak wel, toch? Ja, Ja. soms wel, maar niet altijd. Je moet niezen. Hatje. Nee. Maar ik maak Patricia ook wel eens mee en dan ik vind het niet zo grappig dan. Oh, ja, ik weet niet wat je dan meemaakt. Nee, ik maak ook wel eens mee dat je inderdaad er heel hard om moet lachen. Maar ook dat ze Ja, zoekt. dan is het en- natuurlijk moeilijk. Ja, want wat doet u daaraan dan als dat gebeurt? Nou, niet veel. Nee. Behandelt hij niet anders? Of, Nee. En vader? Hoe gaat u daarmee om? Ik zeg niks. Ik kan niks zeggen, maar ik zie is mijn dochter niet. Als ze verandert niet. Ja. Ik zie dat ze niet is. De problemen dat ze veranderd is, dat is de laatste tijd. Dat switchen bedoelt u? Dat zij een andere persoon is. Dat is, ik merk, ik heb nooit vroeger gemoord. Maar ze is niet. Of is ze heel boos, of wordt een kind. Echt een kind, weet je wel. Soms bellen en ik hoor klaar die stem en zegt, dat klopt is er niet. Ze gaan naar huis, dat klopt niet. Dat is heel boos. En vinden vroeger, ze speelt de piano, ze speelt keyboard, ze ging zingen, ze ging dansen. En nu? Is dood. Zingen doet ze niet. Dansen doet ze niet. En zingen en dansen was haar leven. Maar nou, nu is dood. Ik vind dat is Patricia niet meer. Vader heeft moeite met de diagnose DIS en hoopt dat het aan andere oorzaken dan misbruik te wijten is. De grote problemen zijn meer begonnen toen ze de ongeluk hebben meer gehad. Met de auto. En de auto, boom. Er staat een stop, waar de stoplicht en de auto, boom, vernachten. Kijk, als je vannacht wordt aangeraakt met 60, 70, 80 km per uur, je hersen dus schommelt. Ik kan zeggen dat is iets gebeurd. Dat weten we niet. Ja, mijn moeder die lacht het wel weg, ja. En mijn vader die... Daar hadden we het toch over? Ja. En mijn vader die... Nou, ik vind wel dat hij zijn best doet. Hij zoekt wel. En hij zoekt wel op zijn manier. Ja, het is niet de juiste manier, maar op zijn manier is hij er wel mee bezig. Het had ook zo kunnen zijn dat hij er helemaal niks mee deed. Maar dat doet hij niet. En ik heb gelezen, whiplash kan verschrikkelijk problemen veroorzaken op het lichaam. Hij kan epilepsie veroorzaken. Hij kan de persoon veranderen. Hij kan
Ik heb zoveel gelezen of de whiplash. Ik zeg, Jezus Maria. Maar whiplash veroorzaakt natuurlijk geen stemmingswisselingen of... Ik weet het niet. Hoe kan dat nou? Wat gebeurt er nu? Ik hoor een klokje. Een klokje. Waar? Een horloge. Ja. Maar u weet wat haar diagnose is, hè? Ja en nee. Ja en nee. Hoe moet ik dat... Ik kan niet geloven. U gelooft niet in dit? Nee, er zijn meerdere dingen die speelt. Er zijn meerdere dingen. Er klopt iets niet in haar hersen. Nee, dat mag wel duidelijk zijn. Er klopt iets niet. Maar misschien is het niet 1, 2, 3 te verhelpen. Misschien heeft dat wel heel veel therapie nodig. Ja, En als nou bijvoorbeeld 2 of 3 doktoren zeggen... uw dochter heeft DIS, een dissociatieve stoornis... daar kunt u niet mee leven. ja, maar ze gaat naar de kliniek om beter te worden. Maar als ze terugkomen, is een monster. Zwarte bril op. Nou, er klopt iets niet. Donker, boos. Dan zie je, er klopt iets niet. Ze gaat afsluiten in haar kamer. Ik vind ze gaat weer afsluiten van iedereen, vind ik. Ja, maar dat wil je ook wel. Als je op elk moment van de dag zo kan veranderen, dan wil je je niet meer laten zien. Weet je hoe schaamtevol dat is? Nou, die hoeft niet te schamen. Nee, makkelijk praten als je het niet hebt. Ja, als dat probleem is, dan zeg je, dan moet je meeleven en je moet gewoon door. En toch wilt u niet denken aan het scenario... dat er dus in haar kinderjaren iets is gebeurd... wat zij nooit heeft kunnen verwerken. Ja, het is als Vroeg je wat? Nee. Oh. Nee, hoor. Sorry. Nee. kijk, als een trauma is van wat vroeger is gebeurd voor een kind, dan kan het verholpen worden. Hoe dan? Therapie, praten. Maar dat doet ze nu. Ik weet het niet. Maar ze verandert elke keer, die problemen komen steeds andere problemen. Meer problemen. En dan zeg je, ja, waar staat er nou? Dat klopt iets niet. En ik wil haar helpen, maar ik weet ook niet hoe dat moet. Ja. Ja, en dan wil ik weg. Dan wil ik echt weg, gewoon vluchten. En dan weet ik echt niet waar naartoe, maar dan wil ik gewoon weg. En dan haten ze mijn ouders. En dan... Ja, dan val ik uit elkaar of zo.